Waarom een nieuw comité? Wij hebben in Nederland al een serie aan beledigingen tegen de islam gezien. Door verschillende mensen. Mensen uit de politiek, mensen met een invloed in de maatschappij. Totdat er afgelopen week een kunstwerk zogenaamd werd, of tenminste getoond zou worden, die zeer beledigend is voor moslims. Daar is geen weerwoord voor gekomen. Dat is al een hele lange tijd aan de gang. Dat zorgt voor veel polarisatie. En het is nu tijd dat er mensen opkomen en zeggen dat dit genoeg is. Dat wij nu met respect met elkaar om moeten gaan. En respect hebben voor ieders overtuiging, geloof voor elk individu. We moeten niet ontkennen dat een kunstenaar een statement wil neerzetten. Dat doet ze dus nu? Dat doet ze nu. En ik vind dat kunst ophoudt wanneer kunst beledigend wordt. Kunst is iets moois. Kunst is iets wat we moeten respecteren. Maar wanneer kunst, dat mooie van kunst, dat onschuldige van kunst, als dat beledigend gaat worden, dan vind ik het geen kunst. U heeft een punt gemaakt. Er moet eigenlijk eindelijk eens iets gebeuren aan de belasting op erfenissen. Nu is die belasting ooit ontstaan om een soort gelijkheid in Nederland te brengen. Ja. Dat rijke luiszoontjes niet zonder dat ze iets kunnen of doen plotseling miljonair worden omdat hun vader overlijdt. Vindt u dat eigenlijk niet een redelijk principe? Nee, want het feit is dat je je hele leven belasting betaalt over je inkomen. Vervolgens, als je wat geld spaart, betaal je belasting over je vermogen. En als je dan doodgaat, dan betaal je nog een keer voor de derde keer belasting. Namelijk over het feit dat je tegen alle afspraken in ook nog iets gespaard hebt. U pakt via een omweg de miljonairs eigenlijk vanavond. Nou ja, omdat wij zeggen, kijk, je moet ergens beginnen. We zouden het helemaal willen afschaffen. Dat is dus die linkse VVD, die pakt gewoon de miljonairs. Ja, wij zijn keihard. Ja, verdomd, hij heeft toch gelijk, hij is de links. Nou, die zal het ongetwijfeld meteen afschaffen. Ongetwijfeld. Hoe ze het gaat dekken is dan vraag 2. Jullie traden op in een discotheek in Polen. Zeg ik dat goed? Ja. En wat gebeurde er toen? Het was vrijdagavond 16 november. Nou, uit respect voor de familie en voor de vrienden kan ik daar niet te veel op ingaan. Omdat het is allemaal nog een beetje vers, weet je. Onderzoek loopt nog. Dus ik moet heel voorzichtig zijn met wat ik zeg. En daarom heb ik besloten om er niet op in te gaan wat er die avond gebeurd is. Er is op een gegeven moment een vechtpartij geweest buiten. Jij was er niet bij, maar jouw vriend wel. En of hij nou op de grond is gegooid en in elkaar is geschopt of niet, hij is op een gegeven moment heeft hij een mes gepakt en heeft hij mensen gestoken. Dat klopt toch allemaal? Dat heb ik ook gelezen. Ja. Hij had dus ook een mes bij zich. Dat heb ik ook gelezen? Ja. En er was nog een andere vriend bij, die had ook een mes bij zich. Dat heb ik niet gelezen. Jij leest ook niet alles, hè? Begrijp je dat ook, Mark Rutte? Hoe moeilijk het soms is om niet de waarheid te kunnen vertellen? Dat heet een bruggetje, dames. Nou, dan zijn we meteen bij het partijcongres eigenlijk. Heel goed. Dus er is kritiek in de partij, niet alleen van Wiegel. Want we raken mensen kwijt die veel stemmen trekken. Laten we proberen op een of andere manier, als het al niet in een liberale beweging is, dan op een andere manier weer die contacten te herstellen. Stel nou dat een nieuwe voorzitter, anders dan Jan van Zanen, de oude, zegt, daar wil ik best mijn krachten aan wijden. Nou, dan zouden we daar eens goed dan zouden we daar eens een goed gesprek over moeten voeren. Kijk, ik heb natuurlijk niet voor niets tegen Rita Verdonk gezegd dat ze de fractie uit moest. Het ging echt niet meer. Zij bleef bezig met ik wil de baas zijn in plaats van de baas. Op een gegeven moment werkt dat dus ook niet. En het lijkt mij echt volstrekt illusoir dat je dan nu zou zeggen van alles is vergeven en vergeten, kom gezellig terug. Ik heb overigens ook niet de indruk dat zij daar zelf op zit te wachten. Want haar reactie op Wiegel, zijn idee, was net zo afwijzend als de mijne. Zou jij je lenen overigens voor een politieke beweging, welke het ook is? Nou, ik werd net geloof ik op televisie geout als homo. En ik heb wel gelezen dat heel veel homo's erg naar de rechterkant neigen de laatste tijd. Maar ik ben nog steeds een ouderwetse linkse homo. Maar jij bent op televisie geout als homo? Dat was dus een lang bewaard geheim? Nee, niet een groot geheim. Maar ik bedoel, het eerste wat u tegen mij zei was... homo? Jij bent homo. Gooi je meteen zo? Ik was er ook bij, hoor. Iets vriendelijker. Nou, zijn we in ieder geval eens welke richting we gaan kiezen. Oké, heel goed. Ja, maar dan niet de PvdA. Niet dat ik ervan uitga dat u PvdA stemt. Dat wel bijzonder aan mij is dat ik aardig soms ouderwetsige nummers schrijf. Of nummers die ook in de jaren 40, 50 uitgevoerd hadden kunnen worden. Maar wel in een modern jasje. Ik denk dat ik wel een aardige, bijzondere soort crooner, noemen ze dat dan, stem heb. Maar dat daar dan weer bijzonder aan is dat ik eigen liedjes schrijf. Want je hebt natuurlijk het hele rijtje. Ik kop hem maar vast in. Michael Bublé, Jamie Cullum, Matt Tusk en Pete Chicotti. Ja. En daarvoor Harry Connick Jr. voor de iets ouderen. En daar lijkt je misschien nog wat meest op. Ja, precies. Don't
Don't ask, don't tell, just keep it to yourself. Don't lie, don't cheat, I'm not ready to